Hi, ik ben Tom Lassing. Ik ga het hebben over een interessante lening die ik in Neo Finance tegenkwam. Als je deze video interessant vindt, geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal? Abonneer je dan. Ik ga even naar een plaatje wat ik ervan heb gemaakt. Dan hoef ik niet in te loggen. Dit gaat om een lening die ik heb gekocht in de secundaire markt. En ik heb betaald €9,71. Geen enorm bedrag, maar we gaan zo verder kijken hoe wat. Het is een lening, een B-lening in Neo Finance. En 23% rente moest erop worden betaald. En die persoon is al in de eerste maand gestopt met betalen. Er was dus nog €48,53 over. Dus dat is al, €9,71 heb ik betaald voor een lening die nog €48,53 over was. Maar daarbij kwam dan nog dat er €20,57 achterstallige rente is ontstaan, omdat deze lening al in 2019 ontstaan is. Dus uiteindelijk heb ik hier een €69 lening waar ik €9,71 voor betaald heb. Nou, wat is er gebeurd? De persoon probeerde failliet verklaard te worden en er is verschillende keren een rechtszaak over geweest en dat zien we hier, dat het allemaal is gebeurd. En het is hem niet gelukt. Er is eigenlijk gezegd van nee, dat kan dus niet, dat bankroet, dat gaat niet gebeuren, dat faillissement. En we nemen dat eraf, je moet toch betalen. En dat heeft hij nu gisteren gedaan. Hij heeft €1089,94 van die hele lening heeft hij betaald. Ik maar een heel klein deeltje van die lening. Wat betekende dat? Nou, dat betekende dat hij €9,21 gisteren heeft overgemaakt. Dus in één keer is vrijwel heel mijn investering al terugbetaald. Gaat hij dus nu echt netjes alles afbetalen, dan krijg ik dus tenminste, want de rente loopt nog steeds op, dan krijg ik tenminste dus €69, namelijk €58,53 en €20,57 krijg ik betaald voor een lening waar ik €9,71 voor betaald heb. Nou, dit is natuurlijk dan een keertje geluk wat ik heb. Want het kan ook mislopen. Het kan ook zijn dat zo iemand nooit meer betaalt. Dan ben ik mijn €9,71 kwijt. Gaat deze wel betalen, dan maakt deze lening natuurlijk 600% rendement. Nou, hier staat dan 1000%, dat klopt dus niet. Maar dat gaat dan wel om geld. Ik bedoel, €60 die je dan eventjes vangt. Maar ook het percentage is natuurlijk fantastisch. Eén zo'n lening die goed loopt, maakt dus meerdere van dat soort gokjes goed. Dus vandaar dat ik dit soort leningen af en toe koop. Niet iedere dag, maar af en toe koop ik die. Om dan te hopen dat dan in de toekomst diegene terug gaat betalen. Heel vaak gebeurt dat. Maar je moet wel heel lang geduld hebben. Maar het gebeurt ook wel eens dat niet wordt betaald. Iemand overlijdt. Of iemand is zo ziek geworden dat ze nooit meer een goed inkomen gaan krijgen. Ja, dan kan je het vergeten. Als er dan geen bezittingen zijn, dan komt die lening nooit meer terug. Ja, dan moet je hem afschrijven op een gegeven moment. Of je probeert hem te verkopen. En dan hoop je dat iemand, zoals ik, zegt van nou, ik ga die gok wel aan. Want het kan jaren duren voordat er iets gebeurt. Zo iemand die dan ziek is, kan ook nog steeds een keer een erfenis krijgen. En als die erfenis binnenkomt, dan wordt er gezegd door de deurwaarder, van ja, leuk dat je er geld hebt gekregen, maar je hebt nog wat schulden openstaan. Dus ga die er maar eens mee afbetalen. Nou, dat kan dus allemaal gebeuren. Kan hier ook gebeurd zijn, hè? Dat diegene dus in de procedure zat voor een faillissement, wat al heel zeldzaam is in Litouwen. Maar dat er dan toch iets is gebeurd waardoor hij ineens geld heeft. Ja, nou, het kan zijn dat het geld nu stopt, dat er niks meer komt, dat kan. Het kan ook zijn dat hij nu gewoon een inkomen heeft of iets anders en dat er dus toch ineens weer geld is om dit allemaal af te ronden. Voor hem persoonlijk, deze man, is het ook interessant als hij de lening afbetaalt, want dan krijgt hij zijn vrijheid weer terug. Want nu zijn al zijn bankrekeningen onder beslag gelegd. Dus hij moet voor alles wat hij doet, moet hij naar de bewindvoerder om te vragen, mag ik daarvoor geld uitgeven? Hij kan dan wel bijvoorbeeld zijn huur of rente, huur of hypotheek betalen, want dat is dan een automatisme, dat is dan ingezet. Maar als hij iets wil kopen, ja, dat kan dan maar zo niet. Want dan moet hij daarheen van, mag ik alsjeblieft. Hij krijgt een toelage als het ware vanuit het inkomen wat hij dan wel heeft. Maar alles wat meer dan het minimum is, ja, dan moet hij over
over soebatten. Dus zo iemand wil graag van zijn lening af als die dat kan. Vandaar ook dat ik dat soort leningen wel durf op te pakken. Maar ik ben er wel heel secuur in welke ik oppak. Ik neem af en toe gokjes. Dit was echt een gokje. Dit was echt zo van, nou ja, ik kijk wel of het een keer wat komt. Meestal probeer ik wel iets te zoeken waarvan ik denk, nou, er zit wel een kans in dat die persoon nog gaat betalen. Nou, en in dit geval was dat amper zo. Er was ook een hele grote korting. Ik geloof 80% korting werd er gevraagd op die lening. Ja, dan is diegene die de lening heeft, is echt wel wanhopig. En ze heeft er zoiets van, als ik nou 20% krijg, heb ik in ieder geval nog iets. Nou ja, en ik heb nu mijn investering al bijna terug. Soms zit het mee, soms zit het tegen. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen account bij Neo Finance? Ga dan naar www.p2p, dat is een P en een tweetje en een P, finance.nl. Dus www.p2pfinance.nl en open via die site een account bij Neo Finance. Als je dat doet, krijg je €20 startbonus van Neo Finance. Het kan verstandig zijn, ik vind het verstandig als je dat doet, dat je eerst bij wheelofthecoach.com de cursus koopt, zodat je direct weet hoe het allemaal werkt. Ik weet dat is een investering, maar aan de andere kant zet je je account dan direct goed neer. Het is dus interessant om dat te doen. Dan maak je geen beginnersfouten, die kosten altijd geld. Het is geen ingewikkeld systeem, maar je kan wel fouten maken en dat is gewoon zonde, dat hoeft allemaal niet. Tevens helpt die cursusje voor het inloggen en aanmeldprocedure gebeuren. Dat is een vrij lastige zaak. Je moet nogal wat dingetjes doorgeven en daar help ik je doorheen in die cursus. Dus overweeg dat dan ook. Dank voor het kijken. Tot de volgende keer. Houdoe!